Ik geef leiding aan een aantal mensen die aan de telefoon zitten. 8 mensen op dit moment. Ik luister gesprekken mee van de mensen die aan de lijn zitten. En die beoordeel ik ook. Samen met die mensen bespreek ik ze dan wat goed ging en wat beter kon. Ik bekijk veel rapportages die ik toegestuurd krijg. En daar trek ik conclusies uit. Dus het kunnen rapportages zijn hoe vaak een klant heeft teruggebeld of hoe lang het gesprek duurde. En daarnaast ben ik ook op de afdeling ook verantwoordelijk van het reilen en zeilen over een hele dag. Heike, zou je voor mij kunnen zien of mijn vrije dag die ik heb aangevraagd voor aanstaande vrijdag ook was goedgekeurd? Vrijdag was het, hè? Aanstaande vrijdag. Naast de dagelijkse werkzaamheden van het leidinggeven en het coachen doen we ook wel eens projecten. Nou ja, een project zou kunnen zijn de implementatie van een nieuw systeem. En dan zorg je ervoor dat dat in goede banen wordt geleid. Nou, als ik 's ochtends binnenkom, dan neem ik plaats. Ik zit gewoon op de afdeling tussen de mensen in. Even een kopje koffie halen. Controleer ik mijn mail. En dan meestal bekijk ik eerst de rapportages van de vorige dag. Zien wat de resultaten waren van iedereen. Dat stuur ik door, zodat alle mensen daar ook van op de hoogte zijn. En meestal maak ik dan een dagplanning van de dingen die ik die dag wil gaan doen. De belangrijkste eigenschap die je moet hebben is goed om kunnen gaan met mensen. Je hebt de hele dag met mensen te maken die je moet coachen en dat moet je echt heel leuk vinden. En daarnaast is het ook handig als je cijfermatig inzicht hebt. Dus je moet rapportages kunnen lezen en daar conclusies uit kunnen trekken. Wat wel een uitdaging kan zijn als mensen bijvoorbeeld hun targets niet halen, hè, die je met ze hebt afgesproken. En als je ze daarop aan moet spreken. Dat is nooit leuk om te doen, maar dat hoort wel bij je werk. Ik heb je even een mail gestuurd, want we hebben gisteren vrij veel klanten teruggebeld toen ze met jou hebben gesproken. De werktijden zijn heel verschillend. We zijn 's ochtends om 8 uur geopend, het callcenter. Tot 9 uur 's avonds zijn we open. En op zaterdag van 9:30 tot 6. Ik vind de werktijden prettig, ze zijn flexibel. Als je 's avonds moet werken, kun je 's ochtends lekker uitslapen. En moet je op zaterdag werken, dan heb je een andere dag weer vrij.